We krijgen straks aan de hand van de loadsheet, de beladingsformulier, krijgen we ons startgewicht. En aan de hand van het startgewicht weten we met welke snelheid we kunnen gaan vliegen. De snelheid waarmee je kan roteren en vliegen is afhankelijk van het gewicht. Hoe zwaarder je bent, hoe hoger die snelheid moet zijn. Dalleman heeft een vrij lange baan. Nu moet je het eigenlijk zo zien. Als je bijvoorbeeld met een auto wil accelereren van 0 tot 100, kan je dat bijvoorbeeld in 200 meter doen, bij wijze van. Of je kan het in 400 meter doen. Nou, doe je dat in 400 meter, dan geef je minder gas, belast je motor minder. En dat verlengt ook de levensduur van je motor. Nou, datzelfde doen we eigenlijk met een vliegtuig. Aangezien we hier op Dalleman een hele lange baan hebben, we hoeven dus minder snel te accelereren om tot de juiste snelheid te komen waarop we kunnen gaan roteren en gaan vliegen. Dus hebben we minder vermogen nodig. En dat bereken ik dan aan de hand van dit programmaatje op de laptop. Die geeft dan precies aan hoeveel vermogen we nodig hebben straks voor de start. Dus ik vul nu alvast het weer in. En straks met het gewicht wat we doorkrijgen, maakt hij dan een berekening en dat zet ik dan in de boordcomputer, zodat de motoren precies weten hoeveel vermogen ze moeten leveren straks voor de start. En dat wij veilig van de baan kunnen gaan starten en stijgen.